Oh. Hoi Piet, de wien al. Wat is er dan? Fristie en Ilse weer fristie. Oh, alles verkeerd om, Piet. Peter. Nou, doei. Ze gaan naar de snackbar, zei ze. Goeiemorgen, een naaie daaien. Een naaie... Spoeg net op. Het is echt net een school, het is toch een leers? Wat best mooi. Bist toen Piet? Ja. En had toen echt een mooie veer. Hebben we nog een veer op die moeds maken? Ja. En we hebben hier een verrassing voor je, hè? Welke verrassing? We gaan ergens heen. We gaan naar een boot. Daar kist eten. Maar wie zou er komen? Sinterklaas en Piet. Sinterklaas en Piet komen er. En doe eens lekker Pietje. Ja. Ildo Pietje. Ja. Dus ja, wij zullen op naar Dokkum. Wij zeggen iets voorbij komen op Facebook. En ik zei, oh, dat is superleuk. Ik wil Pietje kroepje, ja. Dat mij wel. Moet mij mij wel. Ja, wie Piet een kroepie. Zullen we die kort op? Ja. Ja? Nou, wij gaan op naar Dokkum. Naar Sint en Piet. Ja. En we hebben nog wat leuks voor Sint en Sint Pieten, hè? Hast u die beet? Ja? Dat is je zak. Zwaaien. Daar bovenop die boot. Zie. Piet zwaait al nu eens. 2 Pieten. Hè? Hè? Wat zei die Piet? Hè? Ja? Morgentje. Ja, daar staat Ilda. Wat zei die Piet? Zaken Thomas? Ken die zaken zomaar? Nou. Huh? Kennen die ik nog? Kom snel. Zaken Thomas. Wat dat jullie erbij zijn. Dit is toch mooi? Kom jullie ook lekker eten. Ja? Wat er net afvallen heeft. Nee man, die Pieten dwarren wol, hé. Kom hè. Zwemmen. Schat. Nou, zullen we een bintje? Hoi. Kom maar Hilda. Hallo. Hoi Piet, de wienwal. Wat een feest. Hallo. Hoi! Wat is er mooi? Ja, een extra Piet hebben we mij nog. Wauw! Nou, kom met pin. Je bent nog meer Pietjes. Al je Pietnieren, jongens. Dit is toch leuk? Check hier eens uit. Hier zitten we. Ja. Nou, hallo kindertjes. Kwamen jullie lekker eten bij ons? Ja! Ja. Is die van Piet of is die van Sinterklaas? Van Sinterklaas. Maar neem die in bewaren? Pietje kind maakt ons Sinterklaas. Hier, maar ik een kilo aan zichzelf, ja. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Alsjeblieft, de kleur die jullie wilden gewoon. Oh, Sinterklaas. Ja. ik zeg het, ja. Ik mag Nou, dus als jullie vandaag die kleurpad inkrijgen, dan krijgen jullie een mooi cadeautje van ons natuurlijk. Mami, hoe ziet de meid van Sinterklaas eruit? Weet je, Ring me dus we koud. gaan straks eerst gaan we... Mag ik een Nu plaatje gaan op we- ziekje? Ja. Hallo meneer Zaken Thomas. Dan gaan we dus eten. En wie komt er na het eten denken jullie? Sinterklaas! Sinterklaas. Sinterklaas. Ja, Sinterklaas. Nou, ik heb niet met Sinterklaas gebeld hoor. Er wordt filmpjes short, hoor. Dat Sinterklaasje komt short, hoor. Nou, dan ga ik straks Sinterklaas nog bellen of Sinterklaas komt. Maar ik denk het wel, maar ik weet het niet zeker natuurlijk. En plaatjes, afbeeldingen. Tja, Nee, maar ik wil tekening. dit is een tekeningetje, toch? Oh ja. Ik is precies de kleur. Dus, ja. Dit reden dat met je. Het kruis is geel, is het dat? Ja. Tja, red maar geel is Sinterklaas. Oh Piet, dit komt net goed, Piet. Deze Piet is net zo toek. Alsjeblieft. Vier. Wat is er Ik Hilda? fristie en Ilse weer fristie. Oh, alles verkeerd om, Piet. Oh, Helpen? Kameraden, de frisjes moeten even een sessie. alles echt verkeerd. Hè? Oh, oh. Maar roepen, Piet. Pierke van Heid. Waarom drink ik nou weg? Oh jee. Oh, gekke Piet. Nou, jammer Heid. Ziet het nou hier? Ja, Hij neemt hem bij mij. ja, helaas, pindakaas.
Oh, hij krijgt een glasje Zo, water. dank je. Ja, nou, ik moet eerlijk zeggen, ik heb ooit geleerd, van te veel alcohol krijg je hersenschade. Dus ja, geen bier vanavond. Nee, water. Of mag je dan bier? Ja, oké. Ja, moet je dat beter man. Lekker waterken. Ja, Hey, blauwritje. Tjoch hier nou? Dat is een blauwrit, hè? Tje. Oh jee, oh jee, oh jee, oh jee. Goed. Drink eruit. Bedankt, Pit. Alsjeblieft. Perfect. Perfect. Wat met mij even nadenken. Weet is hij met de tekst nog? Is gekomen. Avondje van Sinterklaas. Sint-Nicolaas, Sint-Nicolaas. Een bezoek. En strooi dan wat lekkers in een of andere hoek. Koekoek. Geef me een nieuwe. Links. Naar rechts. Naar links. Oh, wat had hij het mooi kleurenheid. Dat kun je maar niet leveren, ja. Die Piet. En niks, mooi luchtgatsch. Oké, wie ben klaar met onze tekening? En dan geven we mijn pita mee. Nou, dankjewel. Klaar. Nou, dankjewel. Nou, hallo jongens. Zwarte Piet hier. Nou, kijk eens, Zwarte Piet. Hey, Piet, hey. Hoi. Nou, als je hier ziet, dan heb ik hier de lumpia's. En als je de andere kant ziet, zie je zakkentollens. Maar neem ze maar mee. Weet je wat we dan doen? Maurice, sta je zelf aan. Sinterklaas. Mochten ze zelf een Sinterklaas zijn? Oh, je maakt ze zelf een Sinterklaas. Die pakt echt de vlogkamer in. Wat zei je leren? Die pakt de vlogkamer in. Oh, echt wie? Het potverdikke Piet. Ja, zeg nou. Oh, lekker, lekker, lekker. Nou, de mama is aan, dus ons Cindy aan. Als je die is van die, dit is van Eeldo. Die zit erop, toch? Zit erop. Je doet een hier, hè? Nee, die is op treien, hè? Nee. Treien hier, hè? Ja, maar ik ben wat rijden. Ho, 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 rustig. Sorry, dat weet ik. Ze is net met twa, hè? Wie Wie zaken vier? Precies. Oeh, lekker, jongens. Appelsmots. En, smaakt het? Ja? Oeh, en verheid een mem. Dit is wat er lekker uit. En van mij. Ik verdoe, ja, jij mag er ook wat verpakken. Lekker eten, jongens. Ik vind dat vies. Ja, Ja, zaken hier een mooie methode krijgen, hè? Sakoe stekbroek, hè? Ideaal. Nou, wij zijn lekker eten. pak hem maar mooi. Zaak het over Koersma. Oh, met zaken. Aha. Ja, die gek staat in ons boek, ja. Wij komen eraan, of wij zijn er zo. Oké. Zit je de kachel een beetje hard aan? Zeg je dat tegen de cockpit en tegen Niels, hè? Ja. Oké, nou dan komen we eraan, hè? Ja. Zo. Volgens mij komt Sinterklaas er hoor, jongens. Wat weer? Wat weer? A few moments later. En we zingen en we springen en we zagen. Nou, ik zou zeggen, ja, goedemiddag dan. Oh. Fijn dat jullie er ook zijn, Pieter. Zeker. Ja, Nou, dag Sinterklaas, dat is lang geleden. jazeker. Oh, dat is wel heel lang geleden, ja. Ja, weet je wel dat wij al 3 dagen zonder eten zitten kunnen? Ja, ik al 3 dagen zonder eten. Ik moet eerlijk zeggen, die allemaal van mij om. Hele dagen pepernoten eten. Om toch nog een beetje leven te blijven. Maar we zijn gelukkig weer in het mooie dakken. Kijk eens even. Nog kijk eens, Piet, wat ik allemaal krijg. Ach, hier is. Wat fijn dat ik niet voor jullie... Zullen we het eens even uitpakken, Piet? Wil je deze even vasthouden? Piet? Ja, zeker. Zo, ja, kijk even die. Oh, kijk eens. Zo, zo. Die heb jij mooi gemaakt. Ja. Fantastisch. En heb je die helemaal alleen gemaakt? Ja. Nou, ik vind hem, Piet, deze kan mooi in het Pietenhuis. Ja, zeker, zeker. Hier in Dokkum. Want Ja. weten jullie waar ik slaap? Nee. Nou, hier in het... Op het bed.
Ja, Piet, dat is waar. Ik slaap gelukkig op een bed. Niet heel veel, maar ik slaap wel. Wij slapen in een groot Pietenhuis hier. Wie heeft toevallig de naam al in zijn boek laten schrijven? Ja? Wie niet? Jawel. Allemaal? Jullie ook? Want jij twijfelt een beetje, hè? Ja, maakt niet uit hoor, want wij weten ze allemaal. Wij weten ze allemaal. En wie heeft jouw naam in het boek geschreven? Mama. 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 Ik denk al, ik ben in Dokkum volgens mij. Dat is Fries. En jouw naam? Zaken Thomas. Waar is Zaken? Oh. Jij bent Zaken Thomas. Ze hebben jullie zin in. Nou, dat wil ik even weten. Wat is jouw beste voetballer? Wie ik het beste voetbal vind? Ja. Mbappé. Ja, en die speelt bij Saint op Paris Saint-Germain. Ja, zeker. Wat wil jij laten worden dan? Profvoetbal. Ook profvoetballer. En waar is Hildo Mare? Ja. Daar. Zo. Want jij bent heel wijzig, hè? Jij hebt mooi haar. En wat doe je dan speciaal voor haar? Met een spelen. Ja, en wat voor spelletjes doen jullie dan? Tekentje, verstoppertje. Oh, en doe je ook zoekertje? Nou, hetzelfde verstoppertje. En dan moet je elkaar zoeken. Maar dat is verstoppertje. Oh, dan doen jullie verstoppertje hier. Oh, wij in het Pieterhuis noemen dat zoekertje. Want dan zijn ze verstopt. Maar verstappen andere dingen, hè, Sinterklaas? En had jij ook een hele mooie tekening voor mij gemaakt, zie je? Ja? Oh, en welke sushi vind jij nu het lekkerst? Ik lust geen sushi. Hey! Oh. Tjaka! Maar daarom lees jij dus net ook zo hard, ze hebben hier ook iets anders. Ja, wat doe je nou niet? Nou, doei! Nou ja, dat is hier komen. Nou, Ze gingen naar de snackbar, zei ze. Toch maar niet. komen jullie wel terug? Nee, ik heb Sinterklaas. Ja, dan ben ik nou nu 1 keer blij. Ben je bij de snackbar wegzaken? Heb jij lekker geschreven? Ben je ervoor zin? Ja? Of ook alleen maar frikandellen, net als je grote broer. Straks nog een Ja, dat is Florian, dat ben jij toch? Zou jij wat voor mij willen doen? Dan ben ik net de keuken even in. Zou jij wat voor mij willen doen? Zou jij een mooi deze Is dit frikandel sushi? Ja, dit is frikandel. Dat kan wel warm zijn. gooi je in je schoen en dan en zet hem op mijn nachtkastje. Ja. Nou, wat fijn. Ja, kun je niet van Doe het zo. Frikandel sushi. Oh. Wij worden gefilmd. Wat ben jij nou aan het doen, Piet? Frikandel opeten. Nou, ja. Zelf. Frikandel. Moet ik even helpen? Moet ik hem doen? Zo, ja? Ja, dat is wel mijn handtekening. Jouw handtekening in mijn vriendenboekje. Zo. Ja, helemaal hoor. Mag jij de naam erin schrijven? Zal die naam erin schreeuwen? Ja. Hoe zal ik die naam erin Zullen we hem schrijven? helpen? Help Andy. Kom maar. Oh ja. Mem trilt nog. Nou ja. Zo. Dank je. Naar beneden. Story. Nou heb ik volgens mij iedereen gehad, hè? Super. Dankjewel. Hildo Mare. Hield hem maar. Kijk eens. Zaken. Zaken Thomas. Hé, alsjeblieft. Oh, wat schattig. Oh, super lief. Oh, vet. Nou, dankjewel. Tot de volgende keer, hè? Ja. Tot de volgende keer, hè. Dag, Piet. Gezellig. Leuk dat jullie er waren. Tot de volgende keer. Doei, doei. Tot ziens. Zo. Zo mooi. Ja. Zo. Ik nog een dessert. Oh. Die van mij. Dit is al je feus, hé. Is het lekker? Wat is dit? Oh, nom, nom. Nou jongens, en het wie nog lang onrustig hier in Dokkum, maar wat hebben we het mooi gewoon. En wat zeggen we dan heel dan? Vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toenk omheen en via het net de chill app te downloaden op je tablet als telefoon. Op naar je chitvlog. Hey hoi! Doei Piet! Doei.